In Lokeren is de paasvakantie feestelijk ingezet met de opening van de nieuwe speeltuin in het bospark. Maar voor het zover was, konden de vele honderden aanwezige kinderen deelnemen aan allerhande activiteiten. Omdat we eigenlijk heel het park een beetje in de kijker wouden zetten, hebben we beslist om vanaf 2 uur verschillende spelen te organiseren. Er zijn groepsspelen, individuele spelen van jong tot oud, ook geleide wandelingen door onze eigen stad schetsen. En natuurlijk om 3:30 gaan we over tot het officiële gedeelte met de opening van het speelterrein. Klaar het speelterrein van het Bospark wordt geopend! We zijn bijzonder fier op deze realisatie, mag ik toch wel zeggen. Hier in het Bospark, een van de mooiste recreatiezones van onze stad. We hebben hier van alles. We kunnen hier joggen, we hebben hier een bos. We hebben hier op het Nachtegaallaan voetbalpleinen, we hebben een Finse piste. We hebben een skatepark dat we een 2-tal jaar geleden hebben geopend. En dit is eigenlijk denk ik een beetje de apotheose. Een speeltuin voor de allerkleinsten. En ik denk dat we fier mogen zijn in onze stad, dat we dat hier hebben. En ik heb de indruk dat de kinderen het ook wel leuk vinden. Het is veel mooier dan het vorige. Er zijn veel meer dingetjes waar je op kunt spelen. En het is ook zo allemaal met bomen precies gemaakt. En dat vind ik er ook mooi aan. Vroeger was het heel vlak, heel sober en vooral een combinatie van verschillende speeltoestelstijlen. Zijn we nu naar een globaal geheel met één concept, één stijl en speeltoestellen op maat gegaan. We hebben het avontuurlijk gemaakt met speelheuvels. Ook de omgeving, niet alleen de toestellen zijn nieuw, maar heel de groenaanleg, alles is vernieuwd en ziet er prachtig uit. Ik moet toch wel zeggen dat wij ook fier zijn op ons eigen stadspersoneel en dat zij ook fier mogen zijn op hun werk. Ik vind het een superleuke speeltuin. Echt waar. Ze hebben dat hier heel mooi gemaakt. Heel veel speeltuigen, veel verschillende. Mooi met dat gras en het is echt superleuk. Leuk om dat in Lokeren te hebben. Het gras. Ik was echt geschoten van het gras. Dat is zo groen. Het is echt wel groen, hè? Ja, echt, hè? Ik vind dat echt mooi. Ja.